Het gat is 9 punten tussen Excelsior en ADO. ADO de nummer 4, Excelsior de nummer 7 op de ranglijst. En het begin is ook goed van de nummer 4 van ADO. Fraaie treffer van Nadine Noordam. Schiet die bal er goed in. Volstrekt onhoudbaar voor Pothof. En zo is de voorsprong daar. Eerder dit seizoen werd het 1-0 voor ADO. Maar nu komt Excelsior terug in de wedstrijd. Is daar een serieuze kans, maar goed gepakt door Losheid. Waardoor de voorsprong nog intact blijft. Excelsior draait natuurlijk niet zo heel goed dit seizoen. Maar speelt hier een prima wedstrijd. En hier is de gelijkmaker. De verdiende gelijkmaker van Joy Kersten. Nu buiten het bereik van Losheid. Een uitermate fraai ingeschoten daar door Kersten. 1-1 dus bij rust. En ADO heeft het opvallend moeilijk dus met Excelsior. Hier een schitterend doelpunt van Liz Rijsbergen. 18 jaar is ze. Ontwikkelt zich zeer goed dit seizoen. En dit is natuurlijk een weergeloos schot. Keeper verkijkt zich er wat op. Maar het is vooral ook een heerlijke uithaal van Rijsbergen. En ADO gaat dan door in een prima tweede helft. Van de ploeg van Polak. Met kansen, met dreiging, met Noordam. Die hem heel leeplepelt op de lat. En de rebound komt er uiteindelijk net niet lekker. Goeie bal van Noordam. En daar ontsnapt Excelsior aan de 1-3. Polak ziet zijn ploeg na rust creëren, kansen krijgen. Maar de 3-1 valt niet. En dan valt in de slotfase, in de extra tijd, alsnog de 2-2. Het is weer Kersten die scoort. Haar tweede van de wedstrijd. En in de extra tijd Excelsior op 2-2. Maar er is nog een beetje extra tijd. En daarin komt ADO. En daar is niet de 3-2. Want Nicky de Ridder haalt de bal van de lijn. En zo pakt Excelsior in een spectaculair duel verrassend een punt tegen ADO.